We zijn aangekomen bij de herendubbel tussen Duinwijk en Amersfoort. De eerste partij in deze wedstrijd. En het leuke is dat bij de herendubbel Koen Ridder voor Amersfoort speelt. En samen met Vincent de Vries. En aan de andere kant, naast het veld, naast hem, speelt zijn vriendin Akful Stapusai Tite. Dus ze kunnen bij elkaar afkijken. Maar zij speelt voor Duinwijk. Bij de herendubbel spelen voor Duinwijk Jordi Hilbink en Birger Abs. En dus bij Amersfoort, zoals ik al zei, Koen Ridder en Vincent de Vries. Het zal een spannende herendubbel gaan worden. Zoals het een spannende wedstrijd zal worden in het algemeen tussen Duinwijk en Amersfoort. De eerste game gaat hier redelijk gelijk op in het begin. Maar daarna loopt Amersfoort iets uit. Het wordt 6-12 zelfs. Ja, Koen Ridder kijkt eens even naar zijn vriendin Akviel en moet zich dan weer focussen op zijn eigen spel. Ridder natuurlijk jaren speler van Duinwijk geweest. Duinwijk waar zijn vader ook de coach is, maar die er vandaag helaas niet bij kon zijn. En de Ridder-familie is natuurlijk een bekende familie in het badminton. Terwijl Vincent de Vries de shuttle hier iets te ver speelt. En het dus een 7-12 stand wordt. Toch nog een redelijke voorsprong voor Amersfoort. En die voorsprong breidt zich uit tot 10-17. We hebben lange de Vries. Ja, en bij Duinwijk staan dus Birger Abs en Jordi Hulbik op de baan. Twee nieuwe gezichten dit seizoen bij de Duinwijkers. Terwijl de bal, de shuttle hier in het net speelt. Ja, maar het zijn dus twee nieuwe gezichten bij die nieuwe jonge ploeg van Duinwijk. Vorig jaar waren ze tweede in de competitie, maar er zijn wat namen weggegaan bij het team. En dus moeten we afwachten wat dit team kan. En tot nu toe kunnen ze best wel veel. Amersfoort wel favoriet in de wedstrijd tegen Duinwijk. Tegen de jonge ploeg van Duinwijk dus. Maar Duinwijk kan natuurlijk altijd redelijk verrassen. En hier wordt de bal uitgegeven. Koen ziet eigenlijk dat die shuttle op de lijn valt. En zegt er wat van. En het punt gaat dus naar Duinwijk. Sportief gedrag daar. Maar toch gaat die eerste game naar Amersfoort met 13-21 omdat Birger Abs die shuttle in het net speelt. Hier het publiek in de Duinwijker al in Haarlem. Die kijken naar de tweede game bij de herendubbel. Oh, daar miscommunicatie tussen de twee Duinwijkspelers. Nou, dat mag natuurlijk niet gebeuren eigenlijk in zo'n belangrijke game. Ze moeten terugkomen. Willen ze deze wedstrijd nog winnen? Nog even communicatie daar, maar ze snappen alle twee dat dat een foutje is. Foutje daar van Jordi Hilbink die de shuttle in het net speelt, waardoor er een 6-6 stand komt. Ah, daar zal je de coach hebben van de Duinwijkers, Herman Leidelmeijer. Natuurlijk bekend gezicht. En hier Imke van der Aar, ook een bekend gezicht op bezoek bij haar oude club. Samen met haar moeder, ja natuurlijk altijd even leuk om te komen te kijken bij je oude clubje. Maar wat ik wilde zeggen, Herman Leidelmeijer natuurlijk een bekend gezicht, oud-Nederlands kampioen. Terwijl hier Jordi Hilbink een mooi punt maakt en Duinwijk wat uitloopt, maar onder leiding dus van Herman Leidemeijer, oud-Nederlands kampioen en sinds 2010 alweer de coach van de Duinwijkers. Hij heeft dus deze twee nieuwe jonge honden onder zijn hoede, Hilbink en Abs. In die tweede game, terwijl deze uit wordt gespeeld en dus een 16-8 voorsprong. Ja, die tweede game die is duidelijk voor de Duinwijkers. Ze zitten beter in het spel dan in die eerste game. En lopen langzaam maar zeker toch naar een riante voorsprong uit. Ondertussen al een 7 punten voorsprong. En
hier komt de 8-punten voorsprong na een prachtig punt. Prachtig gespeeld van Jordi Hulbenk, maar daarvoor ook al goed gespeeld door Birger Ads. We lopen uit naar 19-11. Ja, dan ziet het er toch wel naar uit dat die eerste game, die tweede game naar Duinwijk gaat. En hier trouwens een prachtig punt van Birger Ads. Een slice erop. Een forehand slice waardoor die net na het net, de shuttle net na het net neerkomt. Prachtig puntje was dat van Birger Ads. Een van de hoogtepunten van deze wedstrijd. En hier komt dan het punt wat ervoor zorgt dat die tweede game redelijk overtuigend toch wel 21-11 naar de Duinwijkers gaat. En dus komt er een alles bepalende derde game. Die beide teams sterk beginnen. We zijn zeer aan elkaar gewaagd. Prachtig punt dit van de Duinwijkers. Goed opgebouwd. En uiteindelijk goed afgemaakt de Birger Ads. En u hoort natuurlijk constant de harde stem van Herman Leidelmeijer. Die zijn jongens aancoacht. Snel en hard spel hier van de beide teams. Oh, daar gaat Birger Ads even onderuit. Maar hij staat op tijd om weer mee te doen met het spel. Maar deze kan hij niet pareren. Deze slag van Koen Ridder. Die ervoor zorgt dat het weer 5-5 wordt. Terwijl we kijken naar de rug van de Ridder en de Vries. De Vries natuurlijk ook oud international. Sinds dit jaar gestopt omdat hij zich wil focussen op zijn nieuwe studie aan de Johan Cruijff Academie. En dat hij niet de kans zag om in die top 50 van de wereld te komen. Maar wel natuurlijk nog steeds de kopman van de Amersfoort ploeg. Terwijl hier Koen Ridder natuurlijk een prachtig punt maakt. Terwijl de coach toekrijgt van Amersfoort. En ook deze supporter ziet dat het goed is. Dat was even een mooi opgezet door Ridder zelf. En goed afgemaakt. En zo loopt Amersfoort op dit moment even 4 punten uit op de Duinwijkers in de herendubbel. Nog even via de netband daar. Oh. Even miscommunicatie leek het daar even. Maar daar profiteert Birger Ads goed van. En zo komt de Duinwijkers iets terug. Maar Herman Leidemeijer kijkt op dit moment naar het spel en ziet dat ze een mannen 11-17 achter staan. Ze komen hier wel een puntje terug, want de shuttle belandt in het net. Prachtige smash van Koen Ridder. Ja, dat is toch een wapen hoor. Die harde smash die hij kan produceren. En dus wordt het hier 21-16 voor Amersfoort. En Koen Ridder en Vincent de Vries winnen dus de herendubbel van Jordi Hulbenk en Birger Ads. En zo gaat de herendubbel dus naar Amersfoort. En is het eerste puntje in de wedstrijd tussen Duinwijk en Amersfoort voor de mannen van Amersfoort. En daar mag Koen Ridder zeker tevreden mee zijn.